Welkom terug bij de oude campwereld. Vandaag gaan we kijken hoe het gaat met de voortgang van het plaatsen van de zonnepanelen op ons dak van de camper en de installatie van de nieuwe elektrische installatie van Victron. Natuurlijk kunnen jullie nog helpen ons kanaal te laten groeien. Geef ons een duimpje, abonneer en druk op een belletje en dan krijg je automatisch een berichtje als ons volgende videootje eraan komt. Nou, we gaan gauw naar binnen om te kijken hoe het ervoor staat. Nou, zoals je ziet is alles uitgebouwd. Behoorlijk wat ruimte hebben we weer erbij. Alleen de groepenkast zit er nog in. Hè, wat je ook thuis hebt. Dat je verschillende stroomkringen hebt in huis. Nou, en vandaag gaan ze ook de nieuwe zonnepanelen erop plakken bovenop het dak. Dus we gaan eens even kijken hoe dat gaat. Nou, hier zie je bijvoorbeeld boven. Is er een heel stuk uitgezaagd. Want hier komen dadelijk alle nieuwe toevoeren door het dak heen. Van de koelkast en van de zonnepanelen. Dus dit wordt gewoon allemaal wel heel goed gemaakt. En eigenlijk kan je hier heel goed zien hoe dik het is eigenlijk. En we hebben hier een stuk vloerbedekking tegenaan zitten. Vervolgens hebben we hier een metalen plaat. Dan heb je hier de isolering. En vervolgens hebben we hier weer bovenop een ijzeren plaat zitten. Hallo Hendrik. Hi. Was können wir heute machen über das Dach? Für heute haben wir geplant, die Oberflächen zum Kleben für die Solarzellen vorzubereiten. Haben wir für die Streimer 100 Watt vorbereitet. Das wollen wir kleben mit den Profilen und dann müssen wir noch schauen, wir wollten die neuen Kamine für den Kühlschrank noch kleben. Da haben wir ein Blech vorbereitet. Ob wir das noch hinkriegen, das sehen wir dann. Okay, dann fangen wir mal an jetzt, okay? Ja, dann legen wir los. Okay, danke. Bitte. Zo, vandaag kijken we even terug wat er allemaal gebeurd is ondertussen. Nou, er is een hele complete installatie inmiddels ingebouwd. Ziet er fantastisch uit, goed bereikbaar allemaal. En ook weer, ja, het is gewoon de laatste stand van zaken. Hè? Dat is ook wel heel erg mooi. En het is ook duidelijk wat het allemaal is. Nou, de accu's die zijn prachtig ingebouwd in het compartiment daarnaast. Vroeger zaten die hier. En die zijn nou mooi weggewerkt in een andere ruimte. Waardoor we dus hier een enorme ruimte hebben gekregen om de rest van de apparatuur netjes in te bouwen. Nou, zoals je ziet, vanaf de accu's loopt hier
een hoofdschakelaar waarmee je de stroom volledig in de camper uit en aan kan schakelen. Er komt hier een groepenkast 220 met 220 stoppen erin. Dit was de 12 volt groepenkast. Dan krijgen we hier nog een gedeelte 12 volt erbij, omdat dat niet voldoende is. En hier komt ook nog een stukje 12 volt schakelaars erbij. Nou, inmiddels zien we hier ook de Smart Solar Charger. Dus dit is het laadapparaat van de zonnepanelen. Dan hebben we hier de Orienteer Smart 12 volt. En dat is de lader tijdens het rijden. Dus tijdens het rijden gaat dadelijk ook de batterijen of de accu's gaan opgeladen worden. Nou, hier hebben we nog een aantal grootjes waar daar de kabels netjes in verwerkt worden. En hier zie je ook allemaal nog kabels lopen. En die lopen eigenlijk naar het hart van de installatie, die hier achter de keuken is weggewerkt. En achter in de keuken zien we een hele grote kast. En in deze kast zitten een aantal dingen samen ingebouwd. Eén gedeelte is het laadapparaat voor 220. Dus daar worden de accu's ook op 220 bijgevuld. En de omvormer zit erin. Want we willen natuurlijk dadelijk ook van de accustroom van 12 volt dadelijk weer 220 hebben. Een paar dagen verder ziet het er zo uit. Alles is netjes weggewerkt. De zekeringenkastjes in orde voor de smartladers. De zekeringenkast voor 220. Daar de hoofdschakelaar waarmee we de stroom aan en uitzetten. En de hoofdzekering. Op het nieuwe controlpanel kunnen we een aantal zaken regelen, zoals het wattage wat we innemen op de camping, zodat de campingzekering er niet uitknalt. Via dit knopje kunnen we het systeem aan en uitschakelen en op automatisch zetten. En via dit display kunnen we aflezen hoeveel de batterij of de accu's nog hebben, hoeveel die verbruikt, hoeveel er wordt bijgeladen. Dus dit is wel een informatief displaytje waar we veel gegevens uit kunnen halen. Het systeem Victron wordt meegeleverd met een paar apps voor alle smartladers. En via deze smartladers kunnen we ook kijken hoe en hoeveel er wordt bijgeladen en hoeveel er wordt verbruikt via het systeem. Deze is voor de lader van de auto, wanneer de auto rijdt, maar die staat uit. Dus er zijn geen gegevens. En een ander appje is voor de zonnepanelen. En zoals je ziet, hij staat in de hal en toch wordt het systeem nog bijgeladen via de panelen. Dus het geeft wel aan hoe sterk dit systeem is. En we kunnen grafieken ophalen, we kunnen gegevens van de vorige dagen uitlezen. En dan kunnen we zien een beetje hoe het verloop is van het bijladen en het gebruik van de elektriciteit in onze camper. Nou, we zijn erg blij dat er alweer een groot gedeelte van het werk af is gekomen. Er zijn nog een aantal kleine zaken die nog gedaan moeten worden. En we hopen eigenlijk in de aankomende weken onze camper te kunnen ophalen, zodat we onze eerste tour ermee kunnen doen. En uiteraard zullen we daar ook weer een reisverslagje van maken. In ieder geval hartstikke bedankt voor het kijken en we hopen jullie weer terug te zien bij ons volgende videootje.